Het is een cruciale wedstrijd voor Harkemasse Boys. Want uit de laatste zo'n wedstrijden waren maar 2 punten hellen. En op die wijze komt de degradatiestreek wel heel dichtbij. En dus hebben de spelers van Harkemasse Boys hadden wat extra druk op lijn om een goed resultaat te hellen in dit Sparta Nijkerk. Dit is na 4 minuten al de eerste mogelijkheid voor de spits Martijn Barto. Ale de Boer komt volle heger als hij direct chinstander. Breekt de bal bij Barto. Barto met de paas richting Kronen. Kronen is rap. Volle rapper als de goede. Is dit de 1-0? Nee, want het is een prima redding nog. Maar de vingertoppen van de doelman van Sparta Nijkerk. Onland. Zo'n toekomst van de nieuwe trainer David Nascimento had Sparta Nijkerk de fleur aardig te pakken. Bij onder oren de winst op koprenner Katwijk. De ploeg zorgde vooral van een sensatie. Toch Excelsior uit het bekertoernooi te wippen. Maar op notaatje in Harkemasse Boys hebben ze nog net een soort in te brengen. Dit is Oebeles Kokker. Maar het schot van Oustoorn. Jongen, wat een pegel van Oebeles Kokker. Leslie Vellinga. Nee, Skokker. Skokker gaat binnen terug bij de goede. Vindt aan Barto, draait goed voort van Rooyen. Maar dan vindt er krek net Skokker die dan weer voor de goal stier. Wol een corner. Die komt van de voet van René van der Wij. Barto komt heeg. Maar de bal wordt dan van de doellijnen hellen. En zo krijgt de ploeg toch tol van kansen. Maar doelpunten hebben we nog net zien. En dat is toch een beetje de kritiek die er is op de ploeg. En vooral ook op hem. De topscorer van vorig seizoen, Martijn Barto. Skokker. Met hangen en wurgen voorbij Dwight Eind. Maar hij krijgt dan uiteindelijk wel de vrije trap van skiesdochter Van Beek. Niels Van Beek wellicht beter de Fadil-regel tap als een kind hier. Marella. Skokker zelf. En hij krult die bal met een soort effect oer de morgen hinnen. Wat een mooi moment voor Harkemasse Boys. Ze komen op 1-0. Leer Nijwerkjen. In de 44e minuut is het Oebeles Kokker. En hij zet zijn ploeg op 1-0. Het is een heel aardige wedstrijd om naar te zien. Qua fieldspul binnen beide ploegen misschien wel weer om elkaar. Maar Sparta Nijkerk wordt amper gevaarlijk. En hier op een nij Harkemasse Boys. Maar het schot van Kronen. Ale de Boer. Krijgt die bal dan toch nog bij Barto. De Romte leidt bij Skokker. Mooi voorbij te Veldhuis. Maar die maakt hij dan nog een keer voorbij. Dit is Barto en het is 2-0. En zo had ik Martijn Barto zijn doelpunt. En zo verstomt de kritiek weer een beetje op de topscorer van vorig seizoen. Kronen. Knap werk. En dan een lichte oertreding op Barto van Buitenhuis. Dan krijgen we de vrije trap. En die wordt naam toch Mart Dijkstra. En die had een aardige pegel in de hoes. En dat liet de Jesjen. Jongen. Wat een schot van Mart Dijkstra. Maar ook een prachtige redding van de doelman van Sparta Nijkerk. Onland. Skokker. Zoet Kronen de gypt in. Mat weer waarom naar Skokker. Nog altijd Skokker. Oh, Skokker. Nog altijd Skokker. En dan schande dat het net beslissend is. Maar wat een mooie actie van de man. Die dit weer even shell liet. Skokker. Op een prima chipte paas van Skokker naar Barto. Barto op snelheid. Barto. En het is de 3-0 van Tim Velten. Maar een prachtige paas vanzelfs van Oebeles Kokker. Dan de snelheid van Martijn Barto. Axwijk en te Veldhuis liet hij steen. Van Rooyen is echt te let. De doelman Onland shot er net goed uit. En dan is de rebound voor invaller Tim Velten. En zo bouwt Harkemasse Boys weer wat onder het zelfvertrouwen. En vindt het weer de onstuiting met de subtop. Harkemasse Boys wint met 3-0 van Sparta Nijkerk.